1. En ja, er is meneer Dingenopers, kappers, scholen. Kinderen mogen weer naar school, enkel in mondjesmaat en afstand houden. Nou, ik zet jullie gewoon op de kookplaat. Ik kan er ook niks aan doen. Nee. Ik zou jullie eerst in de kastje gezet hebben, maar dat gaat ook niet. Nee. Maar oké, ik ga aan het werk en jullie kijken toe. Lieve vrienden, een hele goede middag. Het is vandaag weer maandag en we leven alweer op 11 mei om 8 minuten over 1. En ja, er is weer meer dingen open. Kappers, scholen, kinderen mogen weer naar school, enkel in mondjesmaat en afstand houden. Ja, dus dat is toch weer een pluspunt, hè. Maar, ik vergeet de namen van al die landen. Maar er is ook weer een land waar het weer heel erg is geworden, omdat er te veel in één discotheek waren. Moet je niet willen, moet je niet doen, want het mag niet. Nou, deden ze dus toch, dus daar hebben ze de boel weer op slot moeten gooien. Ja, eigen schuld, dikke bult. Wij hier in Den Helder doen het nog steeds goed, zag ik gisteren. De Nederlandse kaart, met al die kleurtjes erin, van wit naar heel donkergroen. Wij zijn lichtgeel. Toppie toch, want wit is niks, daar is niks. En geel, mondjesmaat. Ja, zelfs deksel is nog meer dan wij. Nou. Maar oké, ik moet Rijka uit gaan laten. En ik moet die troep nog doen. Dus ik heb een hoop te doen. En dat komt allemaal wel goed, ja. En natuurlijk komt Rebecca. En die was gisteren jarig, dus voordat ze komt nog even een cadeautje voor haar halen. Komt allemaal goed. Dat doen we eventjes in een vliegende vaart. Rijka laten, Rijka thuis brengen, boetepak en even heen gaan. En dan kom ik weer terug. Ja, en dan pak ik jullie er weer bij. Ja, toch? Komt allemaal goed, Rijka die staat te wachten, die zit naar buiten te kijken naar Kandalf. Althans staat, moet ik zeggen. Kandalf zit op de picknicktafel. En mijn bloemen, die staan er nog keurig bij. En dus, nou je mag wel voor die prijs. Ja toch, ja. Maar oké, lieve vrienden, geniet, want het is wel prachtig mooi weer. Maar het waait ontiegelijk hard. Ik probeer ook te genieten, ondanks, nou jullie hebben denk ik al, nou ze zijn weer heerlijk ergens, weet ik van waar aan het boren. Nou ja, laten we hopen dat het voor korte duur zal zijn en dat ik niet gek hoef te worden en mijn huis moet ontvluchten vanmiddag. Mag ik weinig zin in. Maar oké, maakt verder niet uit. Ik zeg nu een hele fijne middag en geniet van alles met wat jullie doen gaan, maar ook wat wij doen gaan. Ik zou zeggen, tot straks. Nou, lieve vrienden, ik ben weer thuis van Rijka uitlaten. En er is het een en het ander gewijzigd. Ik zou net weer weg. En toen kreeg ik een telefoontje van Rebecca. Wat goed was dat ze woensdag vrijdag kwam. Want ze ging van de hoofdpijn en niet helemaal in orde, niet helemaal happy. Gisteren op de verjaardag, één moederdag, nota bene, ook bijna de hele dag op bed gelegen. Dus ja, niet leuk, niet fijn. Zo voor zichzelf niet, zo voor haar gezin niet. Nee, maar wat doe je er aan? Twee keer niets. Dus nou, zou ze woensdag komen en neemt ze ook wat lekkers mee. En dan zorg ik dat ik woensdag toch wat voor er in huis heb. Ja! Hoef ik nou de deur niet uit, ga ik nou dat zo meteen even doen. Maar ik ga eerst de camera even leeghalen, want die raakt overvol zo meteen. Ja. En even een bak koffie en even, ja, ik heb nog niet gegeten. En de beestjes ook nog niet, dus dat gaan we nou lekker eerst even doen. Dan wel wat later, maar in ieder geval het belangrijkste is gebeurd. En dat is dat Rijka uit is geweest. En waaien? Je waait zo wat uit je kleding vandaan. Ja, zo erg stormt het hier. Maar oké, het is ook code geel, hè.
Ja, dat, ik weet niet hoe het bij jullie is, maar het is hier ook code geel. Maar oké, daar slaan wij ons wel weer doorheen. Ik hoop dat het nu daarnaast rustig blijft. Althans, als het daar was, dat boren. Want daar word je toch kriegelig van. Ja. Kandel, die zit ook hier naast me. Kandel. Oh, ja, man. Ja, moet je ook eten. Dat komt eraan, hoor. Ja. Nou, oké, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet. En als ik met die vaatwas aan de gang ga, dan neem ik jullie weer even bij. Is ook wel weer eens even gezellig, toch? Ja. Nou, ik zou zeggen, lieve vrienden, tot straks. Ja, zo, lieve vrienden. Ik probeer die camera ergens te kunnen plaatsen, zodat we elkaar kunnen zien, et cetera. Maar dat lukt allemaal niet zo wat ik wil. Dat is eigenlijk een beetje balen. Nou, ik zet jullie gewoon op de kookplaat. Ik kan er ook niks aan doen. Nee. Ik zou jullie eerst in een kastje gezet hebben, maar dat gaat ook niet. Nee. Maar oké, ik ga aan het werk en jullie kijken toe. Gezellig. Thank you.
dan eventjes niks. En zometeen weer een vlog in elkaar zetten. Ik heb er nou al een aantal klaar, maar ik heb nog niet. Ik wil er nog meer klaar hebben om naar YouTube te brengen. En dat komt allemaal goed. Rijka, je legt lekker te slapen op de bank. Dag eens. Waar Eeuwen is, weet ik niet. Oh, die ligt op de stoel. Ja, anders komt allemaal goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden. Geniet verder. En wees lief voor elkaar. En hou van elkaar de afstand van 1,5 meter. Ik zou zeggen, dan doe je het goed. Ja. En dan zit ik bij het werk, maar... Ja, echt. Maar oké, komt ook allemaal wel weer goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van jullie dag. Doe ik ook. En ik zou zeggen, tot straks. Zo, lieve vrienden. Ja, het is alweer reeds 17:56. Ik heb alweer een vlog klaar voor naar YouTube toe. Maar ik spaar eerst nog op, zoals jullie weten. En ik ben met een plaatje bezig. En daar laat ik gewoon een klein stukje van zien. Ja, dat is een beginneling van een plaatje. Het begin. De rest, dat komen jullie later wel te zien. Ik heb het nou opgeslagen en zodat er niks mee kan gebeuren. En ik ga nou met die dame die om me heen vliegt, ga ik uitlaten. En daarna is het aan het eten denken. Dus komt allemaal goed. Ik zou zeggen voor nu tot straks. En smakelijk eten, bon appetit, watertjes smaken en ik kom straks nog wel even retour. Ik zou zeggen tot dan, doei!